Ik heet u allemaal van harte welkom hier in het stadhuis, naar aanleiding van uw huwelijk. Ik hoop dat jullie genieten van deze dag, dat is toch wel een belangrijke dag in jullie leven. Het is een beetje rustig weer, maar we trekken daar niet te veel van aan. Het belangrijkste is dat hier jullie hartje warm is en dat jullie het volgende graag van deze dag. Jullie mogen allemaal gaan zitten. En dat betekent dat het programma zal recht naar de lichten aanpassen van de lichtgenootschap. Alvorens we over het jaar loopt, gaan we jullie voorlezing geven van al die rechten. Mag ik vragen u het uittreksel uit het burgerlijk wetboek? Alsjeblieft. Vraag mevrouw te geven. Uittreksel van het burgerlijk wetboek. Artikel 210. Echtgenoten zijn in elkaar het samenwoning actief. Ze zijn elkaar betrouwbaar, hulp en bijstand verschuldigd. But Article 213, both spouses are obliged to live together. They have to be faithful and give each other assistance and help wherever necessary. Artikel 214. De echtelijke verblijfplaatsen van de echtgenoten worden door overeenstemming vastgesteld. Bij gebreken van overeenstemming tussen de echtgenoten verbeteren de uitspraak in het belang van het gezin. Is een de echtgenoten afwezig om een klaar en een mogelijkheid zijn wil te geven, dan wordt de echtelijke verblijfplaats vastgesteld op de andere echtgenoot. Article 214. The residence is determined by the spouses by mutual consent. When they cannot agree, a judge of the peace will make a determination in the best interest of the family. If one of the spouses is absent, declared incapable of, or unable to make his or her will to be known, then the matrimonial residence will be determined by the other spouse. Artikel 216, paragraaf 1. Iedere echtgenoot heeft het recht een beroep uit te oefenen zonder de instemming van de andere echtgenoot. Indien deze evenwel oordeelt dat hieraan een ernstig nadeel verbonden is, voor zijn zedelijke of stoffelijke belangen, of voor die van de minderjarige kinderen, heeft hij het recht zich tot de rechtbank van de eerste aanleg en in spoedeisende geval tot de voorzitter van die rechtbank te wenden. De rechtbank kan de uitoefening van een beroep afhankelijk stellen van een voorafgaande wijziging van het huwelijksvermogensstelsel van de echtgenoten. Een bepaalde in de twee voorstaande leden is niet van toepassing op de uitoefening van openbare mandaten. Article 216, paragraph 1. Each spouse has the right to exercise a profession without the consent of the other spouse. However, if the latter thinks that this will cause a serious disadvantage to his or her moral or material interests or those of the children underage, he or she has the right to go to court of justice and in urgent cases to the president of the aforementioned court of justice. The court of justice may make the exercise of the profession dependent on the previous changing of the marriage agreement of the couple. The two aforementioned paragraphs are not applicable for the exercise of public mandates. Paragraaf 2. De ene echtgenoot mag in zijn beroepsbetrekkingen de naam van de andere alleen met instemming gebruiken. De instemming kan alleen op gewichtige redenen worden ingetrokken. Tegen intrekking kan de echtgenoot opkomen bij de rechtbank van eerste aanleg en in spoedeisende gevallen bij de voorzitter van die rechtbank. Paragraph 2. The husband or wife can only use each other's name for professional purposes with the consent of the other spouse. This consent can only be revoked for serious reasons. The husband or wife can object to this revocal at the Court of Justice and, in urgent cases, with the President of this Court of Justice. Artikel 217. Iedere echtgenoot ontvangt zijn inkomsten alleen en besteedt ze bij voorrang aan zijn bijdrage in de belasting van het huwelijk. Hij kan het overschotbesteding voor de aanschaf van goederen, zodat hij verantwoord is voor de uitoefening van zijn beroep. De goederen staan uitsluitend onder zijn bestuur. Wat er daarna overblijft is onderworpen aan de regels van het huwelijksvermogensstelsel van de echtgenoten. Article 217. Both spouses receive their income alone and use it first as contribution in the costs of the marriage.
Each can then use the rest to buy goods as far as this is justified through the exercise of the profession. He or she is the only one responsible for these goods. Whatever remains after that is subject to Belgian laws regulating matrimony. Alles goed begrepen? Ja. Oké. Dan gaan we over het ja-woord. Maar ik praat dus wel bij rechtszet, dan kunnen we nu de belofte uitspreken. Meneer Philippe, Gustave, Joseph, Anne, Elodie, Auguste, Mortier. Neemt gij voor uw wettige echtgenote mevrouw Natalia Macaballe. Mevrouw Natalia Macaballe. Neemt gij voor uw wettige echtgenoot meneer Philippe, Gustave, Joseph, Anne, Elodie, Auguste, Mortier. Ja. In naam der wet verklaar ik u door de huwelijksband verleend. Proficiat. Dank u wel. En er zijn ook ringen bij, denk ik. Ja. Ja, die moeten naar voren komen. De ring is rond, het draagt het symbool van jullie eeuwige liefde en trouw aan elkaar. Ik mag de ring op een andere ring Oké, nu mag je zitten. Ik geef nog voorlezing uit uw huwelijksakte. Uw huwelijksakte krijgt op nummer 61. Op 28 juni 2013 om 14 uur. Voor ons, geen dier, schepen, waren de ambtenaar van de burgerlijke stand der stad en de Monde, werden een huwelijksband verenigd. Philippe, Gustave, Joseph, Anne, Elodie, Auguste Mortier. Geboren te Aalst op 13 juli 1963. En Natalia Macaballe, geboren te Cabagan Isabella in de Filipijnen op 1 augustus 1976. Mevrouw de Schepen, mevrouw heeft besloten om haar meisjesnaam te houden na het huwelijk. Dat kan volgens haar persoonlijk status. Ik vraag nu ook nog in naam van de Schepen of u alles begrepen heeft en met alles akkoord bent. Ja. Als getuigen zijn hierbij aanwezig Peter van Beekhuizen, 71 jaar, wonend te Grimbergen, schoonbroer van de bruidegom. Mirjam Mortier, 61 jaar, eveneens wonende te Grimbergen, zus van de bruidegom. Yvonna van der Brent, 81 jaar, wonende te Aalst, kennis van de bruid. Vinaroa Rovelinda, 36 jaar, wonende te Brugge, kennis van de bruid. Getuigen werden door de comparanten aangezocht en hebben de comparanten en de getuigen benevens ons deze akte na voorlezing ondertekend. Zou je dan uw huwelijksakte langs beide zijden willen tekenen? Ja. Dank u. Mevrouw, alsjeblieft, zou je eveneens langs beide zijden de akte willen tekenen? Meneer.
langs beide zijden tekenen. Mevrouw, Ja. alsjeblieft. Moet je gerust wat korter bijzetten als het moeilijk is. Wil u langs beide zijden eens tekenen, mevrouw? Nee. Voluit, mevrouw. Mevrouw de Schepen, alsjeblieft. Die zijn getrouwd. Die zien er waarschijnlijk toch al een tijdje naar uitgekeken. En nu is dat gebeurd, dus het gaat eigenlijk heel snel trouwen. Die hebben echt beslist om met elkaar wettelijke echtgenoten te worden. Dus je weet dat er een aantal rechten en plichten aan verbonden zijn. Maar ik zou zeggen, ik doe daar niet te veel van aan, maar pak vooral je hart te volgen en het allerbeste met elkaar voor te hebben. Dan jullie samen dat wij door het ganse leven. Dat zal niet even gemakkelijk zijn, het zal soms een wat ongemakken hebben of wat moeilijke omstandigheden. Maar als je elkaar graag ziet, dan raak je daar zeker wel mee. Ik wens je alvast heel veel geluk, maar ook heel veel plezier op jullie verdere tocht samen voor het leven. Dank u wel. Een huwelijk, ja, dat is een bijzonder, en vandaar een aantal geschenken. Het eerste heb je natuurlijk een trouwboekje. In de bond hebben we ervoor gekozen om een aantal foto's in te steken. Dat we eigenlijk toch wel heel fier zijn dat jullie hier zijn de bond trouwen. Je weet nooit wat de toekomst brengt, dan zijn dat jullie hier blijven wonen. Dat kan ook zijn dat je ergens anders gaat gaan wonen, of dat je van allerlei omstandigheden. Maar telkens als je een trouwboekje neemt, ga je weer terugdenken aan de stad. Stad en de Bond met een prachtig stadhuis. Ik weet niet of jullie daar al dikwijls hier op geweest zijn, waarschijnlijk niet. Maar daar ben ik toch wel heel fier over. Niet alleen de buitenkant is heel mooi, maar onze prachtige grote laag. Maar er zijn ook heel wat kunstwerken en beeldhouwwerken te bekijken hier in ons stadhuis. Vandaar dat we heel trots en heel fier op zijn dat we het ook in ons trouwboek steken. De Bond heeft heel wat historische gebouwen, maar ook heel moderne gebouwen. Vandaar ook een foto van onze nieuwe bibliotheek. Dat is hier een nieuw gebouw hier vlakbij. En we hebben er al verschillende prijzen voor gewonnen, omdat het zo speciaal is qua architectuur. Het heeft ook een hele mooie prijzentuin, dat is de grootste van België. We hebben er ook speciale prijzen voor, maar daar gaan we ook een foto van steken. En als je na al die jaren niet meer weet in welke zaal je juist getrouwd bent, ook een foto van de trouwzaal in dat was momenteel in te vinden. Dank u wel. Dan heb ik hier iets praktisch. Dat is een uitleg uit je huwelijksakte, dat is een bewijs dat jullie getrouwd zijn. Ik heb waarschijnlijk al nodig een aantal zaken te regelen, alsjeblieft. Ik heb het al gezegd, we zijn heel fier op ons stadhuis. We ervaren heel vaak dat mensen die al jaren wonen, die soms letterlijk elke dag te voet voorbij gaan, maar ze komen nooit een keer naar boven. En dan meestal als er een huwelijk is of een jubileum, komen ze naar boven. En dan zijn ze toch onder de indruk van het prachtige gebouw dat we hier hebben. We hebben daar speciaal daarvoor een brochure ontwikkeld met meer informatie over de geschiedenis van het stadhuis. Want eigenlijk heeft het al heel wat meegemaakt. 100 jaar geleden, in de Eerste Wereldoorlog, is gans ons stadhuis gebombardeerd geweest. De helft is daar volledig van afgebrand en afgebroken. Het is dan terug heropgebouwd. En eigenlijk gaan we dat volgend jaar wat extra in de kijker zetten. Maar hier in deze brochure leest u daar vast al wat meer details over. Dus als je eens niet weet wat doen, kom dus een gerust toerist zijn in je eigen stadhuis. Je kan je gerust alles te bekijken en rondhouden. Alsjeblieft. En tenslotte maak ik jullie ook nog een kunstwerk meegeven. Dus dat kunstwerk daar een
Het is zo voor elk koppel dat hier trouwt, of elk koppel dat 50, 60 of 65 jaar getrouwd is, schrijf je zo'n kunstwerk weg. En we laten dat kunstwerk altijd maken door een Dendermonds kunstenaar. Dat is een werk van Christophe Malvliet. Die is toch wel vrij gekend hier in onze regio en die werkt ook aan onze academie. En we geven hem een specifieke opdracht mee. Maak ons een kunstwerk dat symbolisch is van het huwelijk en haar trouw. En je moet er ook heel duidelijk Dendermonde in herkennen. Als je hier naar kijkt, ja, hoe ken je hier de Dendermonde zijn? Dat is niet zo simpel. Maar eigenlijk zijn er twee kleuren die heel hard naar voren komen, en dat is rood en wit. Rood en wit zijn de kleuren van onze stadsvlag, dus vandaar, dat is de link met Dendermonde. En normaal gezien zegt de kunstenaar, je moet naar een kunstwerk kijken en je moet je eigen fantasie, je eigen beelden laten gaan, want iedereen ziet in een kunstwerk iets anders. Maar nu is er dus speciaal een gedicht bijgemaakt en ik ga er ook eventjes voorlezen wat dat de kunstenaar bij dit kunstwerk eigenlijk gedacht heeft. De titel is Just Married. Just Married, van toepassing. Goed nieuws. Opzij, opzij. Confetti en ballen, daar komt het huwelijkspaar. De sterren van vandaag. In een onstuimig vervoer, Just Married op de autoplaats. Vergeet de potten en pannen niet aan de auto vast te binden. Ze hebben een hele route af te leggen. Klaar voor dit nieuwe avontuur. Op weg naar een gelukkig leven met z'n beiden. Ik wens het u in elk geval van ganse hart. Ik hoop dat je het mooi vindt, dat het ook een mooie plaats krijgt in uw jury. Het is nog niet ingekaderd, dat die kader moet een beetje bij het interieur passen, dus je kunt je zelf kiezen. Het is ook een beperkte collectie. Er zijn zo'n 100 exemplaren van dit kunstwerk. Het eerste hadden wij bij ons op het stadsbestuur en jullie hebben nummer 47. Dus dat staat er ook op, nummer 47 van de 100 van de 99 is aan jullie. Dus als ik ooit nummer 47 zie liggen op een rommelmarkt, dan weet ik dat de familie Mortier dat toch niet zo schoon vond. Voilà, je bent getrouwd. Nogmaals, voilà. En ik mag jullie allemaal uitlopen om een glaasje te drinken op het huwelijksgeluk. Jullie mogen naar boven. Proficiat mevrouw. Proficiat meneer. Bedankt. Dat heeft u bedankt. Ja.